Ik ben verliefd op een teenage meisje, maar waarom ziet ze niks in mij? Als ik met haar eens wat wil praten, dan loopt ze me voorbij. Ik ben verliefd op een teenage meisje, ik ken haar bijna al een week. We waren samen op een feestje, ik ben helemaal van streek. Ze kijkt me niet aan en blijft ook nooit te staan. Al draai ik ook de plaatjes die zij graag hoort. Ik ben bij haar niet in tel, maar al die andere jongens wel. Waarom zegt ze nooit tegen mij een woord? Ik ben verliefd op een teenage meisje, maar waarom ziet ze niks in mij? Als ik met haar eens wat wil praten, dan loopt ze me voorbij. Ze kijkt me niet aan en blijft ook nooit te staan. Al draai ik ook de plaatjes die zij graag hoort. Ik ben bij haar niet in tel, maar al die andere jongens wel. Waarom zegt ze nooit tegen mij een woord? Ik ben verliefd op een teenage meisje, maar waarom ziet ze niks in mij? Als ik met haar eens wat wil praten, dan loopt ze me voorbij. Dan loopt ze